De 34e editie van Zomerpop zal in en rondom gemeenschaphuis De Linde van Oerlo plaatsvinden. Een waar muziekfestival voor jong en oud met onder andere Hou je Backstreet Boys en Poeg Maxi. Een en ander kun je volgen via de website zomerpop.nl of Facebook. In 2018 werd het eerste lustrum van de Venrayse Singelloop gevierd met 1835 deelnemers. Ook dit jaar zal de Singelloop weer plaatsvinden met hetzelfde goede doel, Stichting Leergeld Venray. De tijdsregistratie wordt verzorgd door MyLabs. Het team van Rulhagens Molenaar hoopt iedereen te zien, zowel enthousiaste deelnemers als toeschouwers, op 6 oktober tijdens de Venrayse Singelloop. 12 keer per jaar is het in de periode van mei tot en met oktober kermis in de dorpen van de gemeente Venray. Van 5 tot en met 8 oktober is het kermis in Wansum. Zondagmiddag 29 september presenteert Rob Claessens van het radioprogramma Volksmuziek mit Schwung samen met Schaar Jansen Rob's Blaasmuziek im Herbst. Een concert met 2 bijzonder goede blaasorkesten, die Ellen Thaler uit El en Blaaskapel de Pompswingels uit Geffen. BOZM staat voor Band op zondagmiddag en belooft een gezellige middag in wijkcentrum Het Stekske, waar iedere keer een andere band komt optreden. Op de website kunt u zien welke band u muzikaal zal gaan verrassen. Er is weer muziek te beluisteren en beleven in het centrum van Venray op zaterdagmiddag 28 september. U kunt op het Henseniusplein komen luisteren naar Joekskapel Norvenant uit Leunen. Bij mooi weer is het genieten vanaf het terras en anders is het fijn om even een moment te blijven staan luisteren. Onder de naam A State of No Mind exposeren kunstenaars Geert Wijs en Peter Nooyen tot en met zondag 29 september in de Pop-Up Gallery aan het Kapelaanspad in Venray hun werken. Beide kunstenaars hebben hun eigen expertise. Wijs houdt zich bezig met objecten, hoofdzakelijk plastieken van klei. Nooyen werkt daarentegen veel met goedkope producten zoals karton, zand, olie, hout, ijzer, maar ook olieverf. De gallery is geopend op vrijdag, zaterdag en zondag. U bent van harte welkom. Paradiso in Amsterdam staat op 28 oktober geheel in het teken van het Limburgse levenslied. Een bijzondere gelegenheid met optredens van Bjorn en Mieke en nog vele andere bekende artiesten uit Limburg. Het evenement wordt gepresenteerd door niemand anders dan Lex Uiting.